En tot slot hebben we nog beelden van de tweeling witkopmakies die op paasmaandag geboren zijn in Bellewaardepark. Echt uniek, zeggen ze in Bellewaarde. Er komen nauwelijks witkopmakies voor in Europese zoos. Afgelopen jaar is er maar eentje geboren. Een tweeling is al helemaal een zeldzaamheid. De jongen klampen zich vast aan de buik van de mama en daar blijven ze een paar maanden tot ze op eigen benen kunnen staan.